Goedemorgen beste Dick. Het is koud. Maar, ja, het is koud, ja. Ja. Het is zo koud ongeveer. Verdomme nog maar toe. Hey, het wordt alleen maar erger hoor. Want vorige week hadden wij het goed hè, met de prinsen. Ja, Oi! ja. Wij zaten heel erg dichtbij. Ja. Jij zat heel dichtbij Tegelen hè, bij Don Willems. Ja. Ja, je had even niet in de gaten dat hij als blinde darm geopereerd Nee, maar ik had hem een telefoon. Hij zei niet dat hij in het ziekenhuis lag. Ja, geweldig hè. Ja, ik vond het echt, ik heb met veel plezier naar de uitzending gekeken. Ik ook. Van Omroep Venlo. Stadsomroep. En we hadden het redelijk goed bij de Polkse. Ja, dat zat ook. Ja, er zat wel zo'n stukje aan. Maar het klopt, want jij zei, je vroeg Frans en Frans ontkende, dus heeft hij gelijk gehad. Hè? Dat... Ik heb hem gisteravond voor het eerst even gezien. Wie, Frans of hij? Nee, of de hoerigheid? De hoerigheid. Ja. Maar wat heeft de man een dikke hartjes zeg. Ja, ik Het zou er is familie van kunnen zijn, maar... nee, maar wel een toppertje hoor. Hey. Ja, ik geloof het ook wel. Godverdomme, Ja. af toe. En die adjudanten, wat dacht je daarvan? Ja, Dat zijn toch ook twee springprinsen? Of maar als je het over springadjudanten? prins hebt, we hebben een prachtige prins in Tegelen, een prachtige prins in Venlo, we hebben een goede vegersprins. Ja, Blierik. Blierik had We hebben hem. De familie En wat Blierik, dacht je van Pim Eijnhoed de Beulens? de Wuilens, Met ja. 2 voeten van de grond, de winnaar van het Prinsenspringen dit jaar. Ja, we zitten er goed bij. We zitten er Maar goed we bij. hadden vorige week even het honkbal, beste vriend. Ja, En dan heb ik me van de week gigantisch zitten ergen aan die worstendraaier op de hoe heet die, op die straat. ja Jan de Bretelknepper. Jan de Bretelknipper, ja, die denkt dan dat dat leuk is. Ja, Ja, ik ben ook een man van humor en ik ja. kan me aan zich wel iets me voorstellen, maar ik vind dat je het bij de burgervader gewoon niet kunt maken. Die, Dat man je die die, loopt dan de hele avond met die broek op zijn Ja, en ik heb altijd de indruk dat die man een beetje ongemakkelijk in dit soort situaties, dat hij niet Ja, precies weet wat... we. Kijk, jij komt ook uit Holland, maar je hebt jou aangepast. Je weet onze gebruiken, maar ook als je zo'n goed broekhoven ziet, Steve, vraag je helemaal niet wat er gebeurt met de Vasteloven. Maar dat vind ik ben het met je eens terug te komen op dat Ja, onderwerp. ik vond het niet kunnen, dat vind ik één. En twee vind ik, als je dan de ballen hebt om de nieuwe Bretels te gaan brengen van Jokers, Ja. en geef dan die ook van Ook Fort een Venlo, paar, ja. ook van de wortelpin die je Ja. zelf doorknipt. En dat gebeurt dan niet. Of van de En dan Picobello denk ik van, bar uit Wellerlooy. Ja, ja ik vond het een beetje niet kunnen. Nee. En het eind van het liedje is dat de burgervader zegt van nou die van de wortelpin die zit er nog het allerbeste. Ja, Ja. dat schreef hij op Facebook. Ja, maar ik hoorde ook trouwens, iemand had gezien dat in de broek afzakte en dat hij een onderbox van de Oeles aan had. Nou ja, je bent burgemeester van Goert Venlo, dus je moet van alles wat mee hebben. Ja, die meneer Dus, Scholte, ja. dat wordt nog een keer een hoerigheid hier. Ja. Denk je niet? Hey, we hebben vanmiddag ook, het is lekker weer, dus Ja, van om alles in 3 de uur, stad, hè? om 3 Ja. uur hebben we het beeldje onthullen op Ja. de Joerdenstraat, Frans Boermans. Geer van der Veer, zo'n vent. Goh, maar ja, op die leeftijd dat die dat nog allemaal... Je moet hem eens proberen te bellen. Gisteren niet Heeft te hij geen pakken. telefoon? Gisteren niet te... Ja, volgens mij is het zo'n speelgoedtelefoontje. Ja? Ja, nee, die Maar- man die, ik weet zeker dat hij afgelopen nacht niet geslapen heeft, want hij is bloednerveus. Ja. Hè, want er komt de zwalm komt en de, nou ja, goed. Zwalm? Wat is dat dan? Zwalmdragers, ja, dus ja, Frans Boermans was ook zwalmdrager. Oh, die Dus hadden de we zwalmdragers. die Hey, maken- Van Broers was ook fan vanavond. Ja, weet je dat? Ja. Heb ik eens gezien. En terecht. Van de Ja. eeuw. Wat? Van de eeuw. Van de eeuw zelfs. We hebben een papegaai in huis. Oh, Sorry mensen. Ja. Ja. de eeuw. Ja, van de eeuw, ja. Nee, maar en dat is 3 uur. En 4 uur is kompronken, stomdronken in de Klaasstraat. Ja, Kloosterhof. Kloosterhof. Met alle ondernemers daar en dan gaan mensen zo op en neer lopen. Ik heb al diverse ideeën gehoord. Nou, dat wordt lachen hoor. Ja, wordt lachen. Ik denk wel dat ik even ga kijken. Jij? Ja, ik denk ook, ja, want ik ben dan Jij bent aan de Jodenstraat, dus ja. ik loop sowieso even over de Ik hoor sowieso dat jij allerlei prominente rollen gaat vertolken de komende weken. Ja. Er lopen er al een paar. Kiekers, die zijn al op weg met een boerenbruiloft. Nou, Dat die zijn zijn ze nog wel even- vroeg. die zijn nog even onderweg. Die hebben nog even. Nou, hè? een prominente rol, ja, Dick. Ja. Ja. Zeg het verklappen, doe sticht maar de afkondiging. Alweer? Ja, dan ga jij wel zo zitten. Nee, want ik vind het leuk om te doen. Dus, Ja. Even kijken, hebben we alles gehad, pronken? Prins, kwaliteiten, oh, hebben we... Ja. Ik ga tractoreren. Ja, stil nou. Dames en heren, in de Blerikse optocht zit het wel snor, want Kok zit op de tractor.